één ding, en dat moet ik Van Gaal nageven, dat het sfeertje is goed. Ze hebben het met z'n allen goed naar de zin. En dat is hartstikke belangrijk. En het verschil is zo groot. Zoals Van Gaal zich nu profileert. Kijk, bij Frank de Boer, een krakkemikkige persconferentie. Hakkelend, verkeerde dingen zeggen, namen door elkaar halen. En nu zit er een sprankelende oude baas met grappen en grollen. En hij bijt nog een keer van zijn af als Valentijn iets doms zegt. Prima. En op een manier dat je het ook nog kunt hebben. Ja. Maar toch was die journalist gisteren. Ik moet wel heel erg zeggen dat in die discussie met Valentijn heeft hij gewoon 100% gelijk. Kijk, je speelt nu tegen Turkije, Montenegro. Je speelt dadelijk nog een keer vriendschappelijk tegen Schotland of een keer tegen Mexico. Maar als je tegen de grote landen gaat spelen, Frankrijk, Duitsland, Engeland, Spanje, Italië, dan moeten jouw buitenspelers van het niveau Ribéry, Robben zijn. Ja. Of van het niveau Kingsley Coman, weet je, van Bayern München. Dat zijn ze niet. Dat zijn ze niet. Nee. En kijk, want heb je dat niveau op je vleugel staan, dan gaat je tegenstander zich daaraan aanpassen. Ja. Maar heb jij dat niet op je vleugel staan, dan denkt die tegenstander, weet je wat, laat maar staan. Daar zullen we eens van profiteren. Ja. Dus daar ben ik het wel 100% met hem over eens. Misschien even aardig, want het gaat om die 5-3-2 en de 4-3-3. Laten we even kijken. Dat gebeurde vandaag op de persconferentie tussen Valentijn en Louis van Gaal. Kijk naar de uitslagen. Kijk naar Italië, Europees kampioen. Je hebt nu 2 keer gelijk gespeeld. Het is allemaal niet zo makkelijk. Het verdedigende voetbal heeft zijn intrede gedaan. En er wordt voor geapplaudisseerd na afloop. Ja. Maar degene die applaudisseert ben jij. Jij wil ook zo spelen. Zoals Chelsea en Liverpool. Is dat verdedigend voetbal in jouw ogen? Wat Chelsea doet wel, ja. Helemaal niet, Valentijn. Je hebt er helemaal geen verstand van. Het spijt me dat ik het moet zeggen. Ja. Maar je bent gewoon een journalist. Ja. En je wil jouw visie doorvoeren. Maar je hebt geen visie in voetbal. Nee. Je hebt een visie voor de krant. Fantastisch. Ja. Je trekt aandacht enzovoort. Maar met 5-3-2 of 5-2-3 kan je ongelooflijk goed aanvallen. Je moet mijn boek eens lezen, want dat doe je waarschijnlijk ook niet. Ik heb ze allemaal staan. Oké. Dus je hebt gelezen wat ik tegen Pep Guardiola gezegd heb? Maar ik heb ook jouw eerste visie. Het staat haaks op je huidige visie. Je eerste boek. Ja, maar... Dus ja. Heb je ooit wel eens gehoord van evolutie? Ja, daar heb ik van gehoord, ja. Maar nou, ik denk dat ik ontwikkel me ook. En Memphis ontwikkelt zich ook. Ja. En ik nog op 70-jarige leeftijd. Ik heb nog een plus dan op Memphis. Ik hoop dat hij dat ook nog doet. Ja, ouderwets. Maar, dit is... Kijk, gisteren zat die Simon Cooper bij Studio Voetbal. Die beweerde dus dat hij helemaal stil had gestaan. Van Gaal, omdat hij 5 jaar eruit was geweest. Maar Kijk, hij is toch net zoals ons. Kijk, wij hebben toch ook... Op een gegeven moment dat we naar Chelsea zaten kijken. Dat we echt hoe dat speelde. Hè, dat van kant naar kant. En dan een tegenstander bijna geen ruimte geven om eruit te combineren. Dat zeiden wij ook. Dat doen ze godverdomme goed. Maar kijk, ik ben wel van mening dat als jij in Nederland een Salah zou hebben... maar echt met Bergwijn en Berghuis en Gakpo... Ga je het niet redden. Ga je het echt niet redden tegen grote landen. Echt niet. Nee, dus in de grote wedstrijden altijd zorgen 5-3-2 of 5-2-3. Nou ja, dan heb je... Ja. Dan, kijk, als jij, en dan gaat Dumfries mee. Maar als mee jij en, daar Salah hebt, dan zegt die trainer van Frankrijk... Zeg, joh, kijk nou uit, tegen die back, ga er niet te vaak. Nee. Want anders krijgen we erg een probleem. Maar heb jij daar Berghuis, dan zegt zo'n trainer... profiteer er maar van. Ja. En ga maar. Nee, dat klinkt wel dus op. Ja, weet je dat... Dus jij zegt Van Gaal gelijk. Ja, zeker. Nee, maar, in dit geval heeft hij gelijk. De fout die Valentijn maakt is dat je met 5 verdedigers achter... niet aanvallend kunt spelen. Dat is natuurlijk niet zo. Daar kun je ook aanvallend mee spelen. En ik zou ook altijd, als ik de bondscoach was tegen sterke tegenstanders... die 3 goede centrale verdedigers die je hebt, opstellen. Want nu zit je met het probleem. Je hebt 3 toppers eigenlijk. En je moet er 1 steeds laten vallen. Het is wel opmerkelijk dat er nu eigenlijk helemaal geen weerstand meer is tegen Van Gaal. Hoe snel dat kan gaan? Dat is maar tegen de trainer Van Gaal is nooit weerstand geweest. Maar tegen de clown Van Gaal. De paljas, weet je wel. De schreeuwlelijk. De arrogante klootzak die dan wel eens uithangt. Voor nog meer hoogtepunten, download onze Veronica Insight-app.